Hey, begin jij dan een keertje? Nee, jij moet nu een keer beginnen. Oké. 1, 2, 3, 4. Oké. Ja? Ja, dat was mooi. Welkom bij Word ik er geil van, waarin wij testen of wij geil worden van de dingen waar jullie geil van worden. Ja, en dat doen we door compleet en totaal tot het gaatje te gaan. Heel diep. Voor de dag in mei. Hey! Wie ben je en waar word je geil van? Ja, ik ben Bas. Ik word gauw van erotische massages. Oh, dat meen je! Ja, dat is het. Ik ben wel van masseren. Ik vind dat leuk. Cool. Ja, ik vind het wel fijn. Ja, okay. Zeker. Ik doe het wel een beetje anders, maar daar komen jullie zo achter. Oh my god, Bas, maak me gek. Vertel. Ik geef erotische massages. En ik geef eigenlijk ook sensory massages. Dus dat is een combinatie van masseren en eigenlijk tools gebruiken bij het masseren. Oh, dat meen je. Dus BDSM tools, zoals pinwheels, veren, bloemen en mijn lievelings is vampire gloves. En wat zijn dat? Nou, ik heb ze hier bij me. Oh, je hebt ze bij je. Oh, shit. Ja, oh. Het zijn leren handschoenen met een soort spijkertjes erin. Oh, yes. En dat kan je echt heel, heel rustig over iemands lichaam doen. Oh! Oh, was dat hard? Wanneer kwam je erachter dat je dit zo geil vond? Ik heb het denk ik 1,5 jaar geleden begon ik met mijn partner dit te beoefenen. En toen zei ze van ja, je moet het echt gewoon professioneel gaan doen. Dus ik dacht, dat meen je niet. Shit, laat me het gewoon proberen, ja. Ik communiceer heel veel. Eerst wat ik doe is, zit tegenover je op de massagetafel en ik kijk in je ogen aan. En dat brengt een soort van vertrouwen. En vanuit daar gaan we dus communiceren over, wat zijn je boundaries eigenlijk? Wat is te ver? En dan laat ik zeg maar zien, de tools die ik heb, leg ik op een tafel ernaast. Zeg van hier, kies maar 3 dingen uit die je zou willen uitproberen. En ja, vanuit daar bouw ik eigenlijk verder. Wat? Wat? Je fucking wrijft me in alsof ik een pizza ben. Zijn er nog dingen waar we op moeten letten als we elkaar gaan masseren? Ja, vooral consent. Van eerst goed met elkaar bespreken van oké, waar sta ik open voor, waar niet voor. Dat is denk ik echt het belangrijkste. Zodat je ook weet van oké, als jij een massage geeft, dat je ook niet ondertussen zit te denken van, oh, mag dit wel of niet? Ja, precies. Weet je, zodat je ook gewoon goed voorbereid bent. Ik vind het heel leuk dat jij hier geil van wordt. Ja. En dat wij nu ook kunnen gaan kijken of wij hier geil van worden. Ja. Oké, nou dankjewel. Tot de volgende keer misschien. Yes. Onze geilaards gaan beginnen met de test. Aan het eind maken ze de balans op en rolt er een score uit tussen de 0 en 10. Allereerst zijn er 5 meetbare punten. Verandert je hartslag? Ga je zweten? Word je stijf of nat? Gebeurt er iets met je ademhaling? En word je rood? Maar geiligheid zit vooral tussen je oren. Dus de laatste 5 punten geven onze geilologen aan de hand van hun eigen mening. 5 punten als ze verliefd zijn op het idee en 0 punten voor, nou ja, dat begrijpen we wel. Laat de test beginnen. Van jou de hele tijd. Wat denk je dat er in de doos zit? Nou, geen idee. Zullen we gaan kijken? Ja. Oké. Oh, kijk eens. Massageolie, of course. We need this. Die vampire gloves. Ja, deze moeten we gaan gebruiken. Die gaan we gebruiken. En dan hebben we nog deze. Ja. Oh. Dit is de deegroller. This is the money. Ik denk dat we nu dan maar gewoon moeten bepalen wie eerst gaat. Wil jij eerst of ik? Steen, papier, schaar. Steen, papier, schaar. Sst. En nu? We hadden niet afgesproken wat dan betekende. Ga jij maar eerst. Oké, dan ga ik eerst. Oeh, dat is koud. Is het chill? Dat is koud. Nee. Wat ben je nou aan het doen? Je fucking wrijft me in alsof ik een pizza ben. Je zit er zoals met je fucking was in je tomatensaus. Of een plak deeg aan het smeren bent. Meer olie. Kijk je nou op de tijd of op je hartslag? Ik ben aan de tijd. Ga zo weer naar huis. Weet je al een beetje geil? Nee. Niet? Nee, nog niet. Oké, dat was even het lachmomentje. Dan gaan we nu even heel goed ons best doen, ja? Ik voel een lamp die wordt afgestopt.
oké. Nee, ik ben op zich wel met het pluimpje. Het pluimpje is oké. Het pluimpje is wel chill. Oké. Oh! Oh! Oh, was dat hard? Holy shit! Ja, dit is wel beter. Oh! Ah, dit is hard. Ja, dit is goed. Dit is goed. Dit is hem, hè? Dit is hem. Dit is hem. Ik moet iets hoger. Doen. Ah! Oh, oh! Ik kan er niet ja, staan. Ja, oké. Dit is chill. Oh. Ook niet echt. Nee. Ja, wow. Ik weet eigenlijk niet zo goed wat je dan wel lekker vindt. Ik kan het wel bij jou proberen. Ja. Lijkt me Sinterklaas. Lekker. Lijkt me Sinterklaas. Ja. Wow, oké. Wat? Ja, erotisch. Vind je? Ja. Ja. Die nagels. Ik dacht wel even, wow. Lekker. Scheer je wel eens en dat je het dan chill vindt? Nee. Nou, zo voel ik een beetje. Oké. Oh. Ja, dit is echt top. Dus dan voorstellen dat je dan hierna gaat neuken, hè? Dat moet je een beetje bedenken. Dat moet je inderdaad bedenken. Ja. Auw, ja. Zie, je wil gewoon even uitlokken, hè? Je wil gewoon net te ver gaan. Klein beetje. Ja. Maar ik weet dat jij het kan handelen ook. En nu mijn beloning. Even een klein beetje fluffen. Auw, auw, auw. Op naar de conclusie. Goed, ons lijf. Wat voelden we? Hartslag. Nee. Nee. Ademhaling? Ja, bij jou. Bij mij wel. Check. Rood worden? Ja, bij mij wel. Ja. Toch? Wangen, oren. Zweten? Nee. Ja, ik wel weer een beetje. Ja. Shit, ik ga gewoon te zweten. Hier, moet je voelen. Hier gaan we geen ding meer maken. Vochtig spleetje? Ja. Echt? Ja, maar dat had ik al toen Bas er stond. Oh ja. Ja, die is gewoon niet weggegaan. Dat was gewoon nog van Bas. Nee, niet van Bas. Nee, dat mag je niet zeggen. Nee, maar oprecht niet van Bas. Kan je echt niet zeggen? Nee, kan ik wel zeggen, maar is niet zo. Sorry Bas. Maar meer het onderwerp wat hij opgooide. Iedereen gelooft dat? Het gesprek. Het ging niet om Bas. Nee, natuurlijk niet. Ik ook niet. Van Bas. Goed, dus ik 2. En jij? Ook 2. Ook 2. Ja. Vond jij het een geil idee? Ik vond het een geil idee om die attributen op die manier zo te gebruiken. Ik geef het 2 punten. 2 puntjes, oké. Voor mij is het vandaag helaas blijven steken op een 4. En voor mij op een 4. Ook een 4. Ook een 4. Ja. Wat leuk, gezellig.